Vraag hij van een goedkoop vlotje naar een mega dure boot in Roblox. Ben jij er klaar voor om ingemaakt te worden tegen mij in een bootrace? Jazeker! We moeten winst verzamelen, Alex. En dan kunnen we veel mooiere boten krijgen. Want nu hebben we echt een heel lelijk vlotje. Ik moet heel veel klikken om vooruit te komen. Oh, dat wist ik niet. Klik, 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 klik. Oh, Alex, we hebben nu maar één win gekregen. We hebben er meer nodig. Ja, ik ook, maar kan ik niet veel verder varen dan dit? Je kan blijkbaar doorvaren en dan vind je de hele tijd één win. Ik ga jou inhalen. Ik ga jou inhalen. Het is een race. Wie is bij de volgende keer winnen? Ik ben je niet eens ergens zien. Hallo, waar ben jij? Ik ben jou aan het inhalen nu. Ik zie jou niet eens. Ik zie jou wel. Ik heb jou ingehaald. Oké, ik ga stoppen. Ik ga kijken wat ik kan kopen. Ik vind het ook mooi geweest. Ik heb nu namelijk 5 wins... in totaal. En ik heb heel erg de hik. Hoe heb jij nou maar 5 wins? En waarom heb je nou de hik? Heb je weer te veel kipnuggets gegeten? Dat doe ik niet aan. Jij bent degene die daar altijd aan doet. Oh, ik heb echt heel erg de hik. Ik zie rechtsboven een wiel. Ik kan erop spinnen, Alex. Ik ga kijken wat inderdaad. Ik ga krijgen. Ik kan dat ook doen. We kunnen het 2 keer doen. Ik heb ervoor. 2 keer winst. 2 keer winst. Kom op, geef mij wat goeds. Iets waarmee ik een betere boot kan kopen, zodat ik Jesse kan inhalen. Ik heb 2 winst gekregen. Ik ook. En ik heb 2 geluk. Dus, Hoe lang werkt dit? Werkt dit maar voor heel even? Ik weet het niet. Voor 15 minuutjes, denk ik. Je kan je boot ook blijkbaar sturen. Ja, dat weet ik. Dat weet ik. Daarom ging ik net om jou heen. Ik heb een win gekregen en daar krijg ik nu 2 wins voor. Ik heb nu 6 wins in totaal. Ik weet al wat ik ga doen met die wins. Wat ga je doen dan? We kunnen, denk ik, eitjes kopen. En dan krijgen we pets. En dan kunnen we nog meer wins krijgen. En dan kunnen we een betere boot kopen. Dat wil ik ook. Ik heb nu al 14 wins in totaal. En nog steeds de hik. Ik kan hier een boot kopen, blijkbaar. Een raft is 1 win. Waar kan je die... Oh, hier bij boten. Ja, maar je hebt echt veel meer winst nodig om allemaal nieuwe boten te kunnen kopen. Dus sterker nog, de volgende boot die is gelokt, lijkt het. Ik wel. Heb al een mooie... Ik kan ze wel kopen. Ja, ik heb een mooiere boot. Ik heb de bobberboot! Kijk, ik heb... Zie je mijn boot? Nee, ik zie jouw boot niet. Sterker nog, waarom zit ik nog steeds op de... Wacht, ik moet mijn nieuwe boot je nog moet aanzetten. Hem wel selecteren. Mijn boot is veel mooier dan die van jou. Ik was het vergeten om aan te zetten. Hoezo kan ik hem niet aanzetten? Hallo, ik heb... Ja! Heb je hem? Ik zit in een bobberboot. En wat heb je eigenlijk aan zo'n mooiere boot? Ben je dan sneller? Ik weet het niet. Ja, ik denk het wel. Wow, ik word ingehaald. Door wie word je ingehaald? In ieder geval niet door mij, want ik sta al dik voor. Ik ga wat snelheid verzamelen. Ik kan jou helemaal niet zien de hele tijd. Ik zie alleen iemand anders net voorbij gaan. En stop eens de race. Zie je me dan wel? Want ik ben even een dansje doen. Zie je me nu niet lopen? Oh, ik zie inderdaad een dansje doen hier zo. Waarom staat er heel groot boven mijn hoofd dat ik een noob ben? Dat is helemaal niet waar. Omdat je ook een noob... Oh, bij mij staat er ook dat ik een noob ben. Alex, ik weet wat we moeten doen. Wat kunnen we dan doen? We moeten ervoor zorgen dat we 35 wins krijgen. Dan kunnen we naar het volgende level. Dan kunnen we veel sneller nog meer wins krijgen. Dat is inderdaad best wel een goed idee. 35 wins, daar kunnen we toch wel aan komen. Waarom heb ik de hele tijd de hik? Je moet niet zo snel eten. Waarschijnlijk heb ik gewoon heel veel gegeten net. Ik heb nog helemaal niks gegeten vandaag. Behalve al deze stukjes ijzer die ik hier naar binnen aan het werken ben. Dat zijn bliksemschichtjes. En dan word je nog sneller. En dan kan je sneller winst krijgen. En dan kunnen we naar het volgende level. Hoe meer bliksemschichtjes je hebt, hoe sneller je wordt. Ja, ik wil naar het volgende level. Ben je klaar om te racen? Ik ben klaar om te racen. Ook al zie ik jou nog steeds niet. Zie je mij niet? Dat komt er nee, ik zie jou de hele tijd niet, oké? Okay? Ik ben de hele tijd in mijn eentje aan het racen. En ik kom er ook veel te snel voor je, Ben. Hoeveel snelheid heb jij? Hoeveel snelheid heb ik? Ik heb 591 dingetjes. Ik heb er 620. En je bent nog steeds aan het hikken. Ja, ik ben de hele tijd aan het hikken, oké? Okay? De hik gaat niet zomaar weg. Ik heb gewoon een beetje last van nu. En ik heb ook helemaal geen dubbel wins meer. Ik krijg er maar 1. Hoeveel krijg ik er eigenlijk? Ik krijg er de hele tijd 2. Alex, ik heb een idee. Aangezien we nu toch lekker aan het varen zijn. Als we even naar shop gaan, naar potions, kunnen we misschien wat kopen. 2 keer snelheid. Dat is inderdaad al een idee, maar in de tussentijd blijf ik klikken en hikken. Ik kan nog een keer aan dit rad draaien, denk ik. Ja, dat kan. Ik heb 2 keer snelheid en ik heb 2 keer winst gekocht. Oh, wacht eens even. Ik krijg 100 bliksemschichtjes heb ik erbij gekregen. 100? Hoe krijg je nou 100 bliksemschichtjes erbij? Omdat je blijkbaar 2 keer aan het rad kan draaien. En dat had ik nog niet gedaan. 2? Oh, dat kan ik ook. Oh, ik kan nog een keer. Wat ga ik krijgen? Ik ben heel erg benieuwd wat jij gaat krijgen. Maar ik ga mijn race tenminste in de
tussentijd wel stoppen. Ik heb 2 keer winst gekregen. Of wacht, nee, ik ga mijn race niet stoppen. Heb je al 35 winst? Oh ja, trouwens, dat heb ik al. Ik heb het bijna. Ik heb het bijna. Bijna. Ik, nog mag, één keer. Ik mag naar het nieuwe gedeelte. Wat Alex, kan ik hier kopen? Wacht op mij. Wacht op mij. Ik niet kopen. Oké, okay, ik pak in de tussentijd wel gewoon heel veel bliksemschichtjes. Ik heb er onderhand bijna 1000, waardoor ik echt super snel word. Ik heb net al dingetjes gekocht. Ik krijg nu 2 keer zoveel bliksemschichtjes en 2 keer zoveel winst. Wow, wacht eens even. Als jij dingen koopt, dan ga ik dingen kopen, ja, hoor. Het kostte me wel 100 Robux, dat is wel minder leuk. Het kost inderdaad echt heel veel Robux. Maar het moet dan maar, oké? Ik moet wel op een manier bij je bij blijven. Naar het volgende level. Ik kom met je mee. Ik heb 2 potions gekocht die nu werken voor 30 minuten. Oké, maar dan moeten we binnen 30 minuten proberen zo'n groot mogelijke boot te krijgen. Hoeveel krijg jij erbij de hele tijd? Ik krijg er zoveel bliksemschichtjes bij. Ik krijg telkens iets van 130, 150, 180. 130? Oh, ik krijg er nu ook 150 bij trouwens. Oh, ik krijg gewoon heel wat met inladen. Ik krijg er nu voor 300. 70. Ik krijg er nu 400, 500. Oh, hoe meer bliksemschichtjes, hè? We kunnen zo gaan racen in een nieuwe racebaan, waarmee we een stuk sneller zijn. Alex, ik heb een beter idee. Laten we een pet gaan kopen. Want jij hebt 35 wins, anders ben je niet. En ik heb er ook 35. Ja, oké, dat is inderdaad wel... Wil je deze pet gaan kopen? Ik hoop dat we een zeldzame krijgen dan. Oh, ik krijg een rare, een blauwe. Ik weet niet of dat goed is. Ik heb een uncommon. Dat is trouwens minder goed als dat. Jij hebt een rare, dat is echt super zeldzaam. Ik ga dit... Nee, helemaal niet. Ik wil een paarse. Die is toch veel zeldzamer? Ja, oké, maar hij is zeldzamer dan de ene die ik heb. Weet je, ik ben wel heel blij met mijn pet. Ook al kan ik hem ook niet zien. Waar is mijn pet? Equip. Heb je geen pet? Hoeveel snelheid heb jij nu? Hij is zo lief. Ik heb nu bijna 3000 bliksemschichtjes, maar ik heb 5000. Ik heb een walvisje achter me aan. Alex, ik heb een rode pet. Zie je dat? Kijk, de achterste voor. Nee, ik kan hem helemaal niet zien. Je liegt gewoon volgens mij. Je ziet toch dat ik een rode pet op mijn hoofd heb? Ja, oké, op je hoofd, maar ik zie niemand achter je aanlopen. Nee, dat is een huisdier. In het Engels is het een pet. Ik noem het gewoon een huisdier. Ik ga lekker racen. Ik heb weer een rat. Ik ben er ook klaar voor. Dan gaan we dan. Ik ga eerst even naar de rat rijden. Wat ga ik krijgen? Oh, ik heb bijna een OP-boot. Maar die heb ik niet. Oh, ik heb iemand ingehaald. Heb je iemand ingehaald? Ik heb iemand ingehaald. Ik ben mega snel ineens. Holy moly. We krijgen nu 2 winsten bij telkens. Maar omdat ik Robux bij uitgeef, krijg ik er 4 bij. Oh, sterker nog. Ik krijg er echt 6 winsten bij de hele tijd. Hoe krijg jij 6 winsten bij? Je hebt echt zoveel geluk. Ik denk dat ze het zielig vinden dat ik de hik heb. Jij hebt zoveel geluk. Gelukkig omdat ik de hik heb. Ho eens even. Ik kan bijna niet eens praten. Alex, zie je dat rechts ook? Claim gift. Dan kan je allemaal dingen selecteren. Waar zie je claim gift? Oh, inderdaad trouwens. Er staat hier een cadeautje. Ik heb al best wel wat dingen die je kan claimen eigenlijk. Ik heb weer heel veel dingen erbij gekregen. Alleen, ik krijg dus maar 4 winsttelkens erbij. Dat vind ik helemaal niet leuk. Ik wil er meer. Ik krijg er de hele tijd 6 bij. Ik heb er al bijna 200. Hoe kan dat nou? Ik heb een veel betere pet. Ik ga jou wel inhalen. Ik zie jou voor mijn neus. Ja, maar ik kan jou niet eens zien, oké? Als jij aan het racen bent. Oh, mijn lieve walvisje, die zit ook nog de hele tijd achter me aan. Dat komt omdat ik met de snelheid van het licht lang zou gaan. En dan zie je hoe kan jij dan zo snel gaan? Wacht eens even, jij hebt veel meer bliksem als dat ik heb. Oftewel, dan kan ik veel meer winst krijgen, maar jij krijgt meer winst. Dat is oneerlijk. Ja, nou, ik ga er in de tussentijd ook maar wat meer bliksem bij pakken als jij dat hebt, hoor. Oh, ik ben bij het einde van de race gekomen. Wacht eens even, Jesse. Je weet toch wel dat we gewoon genoeg winst hebben om alweer naar het volgende level te gaan? Ik dacht dat ik even... Nee, we moeten er 450 hebben. We waren bij het oude level. Oh, we waren bij het oude level. Ik zie het inderdaad. Ik had het helemaal niet door. Alex, stop dan eens met al de hikken. Ja, ik kan er helemaal niks aan doen, oké? Ja, dan kan je wel wat doen. Je moet niet zo snel eten. Ja, maar ik heb nog niks gegeten. Wat kan ik eraan doen om te hikken? Zijn er een soort kleine dingetjes waardoor ik er vanaf kan komen? Boe. Jou laten schrikken. Als je schrikt, dan ben je van je hik af, als het goed is. Ja, oké. Laat me heel even naar jouw ogen kijken. Anders. Nee! Boe! Ik vind jouw hoofd namelijk altijd best wel eng als ik er naar kijk. Ik heb weer een keer 2 winstpotions unlocked, dus ik ga weer even racen. Oh, je hebt een nieuwe keer 2 windpotions op? Ja, die had ik uit een cadeautje gekregen. Ik weet het ook Hoezo niet. Hoezo krijg jij de hele tijd cadeautjes? Maar ik krijg alsnog maar 2 winsten bij. Het werkt helemaal niet. Ik heb keer 2 speed gekregen. Keer 2 speed? Hoeveel speed heb jij nu in totaal dan? Ik heb er 8000, maar mijn boot gaat ineens 8000. Wel echt super snel. Oh, ik heb er 10.000, dus mijn boot is veel sneller dan jouw boot. Holy moly, hoe kom je daar nou weer aan? Wacht eens even, kan ik niet ook nieuwe boten kopen? Ja, dat kan. Heb jij een nieuwe boot?
Oh, ik kan bijna deze boot kopen. Ik wil ook een nieuwe boot. Mm. Ik heb een boot op het oog, maar deze boot kost mij 300 winst. 300 kroontjes. Die wil ik ook. Die wil ik ook. Dat is echt een hele mooie jacht. Oké, okay, dan ga ik nog even... waarom moet ik die hebben? Oké, okay, waar kan ik nog even racen? Boot. Heb je hem al? Yup, ik heb hem gekocht. En ik heb hem aangezet. Oh, eens even. Waar is mijn boot? Ik ben jaloers op jouw boot. Ik moet nog 20 winst hebben. Je hebt nu nog maar 23 winst. Maar... Megaboot. We moeten in totaal 450 winst hebben. En dan kunnen we weer naar een nieuw level. Ik ga deze boot ook kopen. Heb je mijn boot gezien? Ik heb gewoon een mega zeil op mijn boot. Ik heb dezelfde. Ik heb een mega jacht. Oh. Oh, waarom moet jij nou weer dezelfde hebben als dat ik heb? Ik heb een blauw zeil. Ik wil geen blauw zeil. Ik wil een rood zeil hebben. Even, als ik ga klikken op mijn muis, dan ga ik echt veel sneller. Kom je er nu pas achter? Nee, natuurlijk niet. Ik ben echt pro-Roblox. Nee, dan kom je niet nu pas achter. Alex, jij bent echt noob in Roblox. Ik moet echt zoveel meer trofeetjes hebben dan Jesse. En dat heb ik op het moment al. Alleen heeft Jesse veel meer bliksemschichtjes als dat ik heb. En ik ga weer een huisdiertje kopen. Dus dan kan ik nog meer trofeetjes krijgen. Want dat is zo slim als je dat de hele tijd blijft kopen. Hoeveel trofeetjes had je daar ook weer voor nodig? 35. Maar ik heb er nu nog maar 17. Dus heb ik echt helemaal niks meer aan. Maar ik kan wel nu heel veel snelheid kopen. Oké, nou ja, ik heb alweer bijna 300 trofeeën, hoor. Oh, ik heb 40.000 snelheid. Opeens krijg ik echt heel veel snelheid erbij. Dit is echt perfect. En dan kan ik heel veel trofeeën krijgen. En dan kan ik naar het volgende level. En jij lekker niet. Nou ja, wat had ik hier nou? Wat zei je nou? Ik verstond er helemaal niks van. Ik heb 100.000 snelheid. Omdat ik dus 2 diertjes heb nu. Jij moet ook een diertje kopen. Oké, weet je wat? Dan haal ik ook gewoon een nieuw dier. En deze wordt paars! Kom op! Nee. Ja! Ik heb een epische rare wolf. Is die paars? Hij is gewoon rare. Hij is niet episch. Maar misschien dat als ik er nog eentje krijg, dat hij dan wel episch is. Ik heb er 2! Ik heb er 2! Oké, maar ik heb nog een walrus erbij ook. Heb jij 3 pets? Oké, ik moet nog een race doen, want ik wil ook 3 pets hebben. Oh, mijn boot is nu zo snel. Wow. Ik heb nog een walrus. Wow. Ik heb gewoon heel leger bij me. Alex, mijn boot is heel snel. Ik denk dat ik echt heel snel 450 trofeeën op deze manier kan krijgen. Hoeveel snelheidpunten heb jij nu? Oh, dat vind ik niet zo fijn eigenlijk dat jij er zoveel hebt. Oké, ik doe deze uit en ik heb 2 wolfjes aanstaan. Waardoor ik nu echt superveel pets heb. Oh, ik heb een walrus gekregen, maar die is helemaal niet goed. Even, Jesse, hoe zou jij een score van 180.000? Oeh, hoeveel scores bij ineens? Dat weet ik niet. Ik door mijn nieuwe boot of zo. Ik krijg er ineens 5.000 bij of zo. Ik krijg er 22.000. Ik krijg er 40.000 bij. Kijk, zie je, dan gaat het snel. Alex, we moeten een race doen. Je boot is zo snel op deze manier. Dit is niet normaal. Ik had net 8.000 speed en nu heb ik er ineens 200.000. Ik heb er 250.000 en mijn boot is nog nooit zo snel geweest. Ik denk dat ik gewoon 450 trofeeën ga verzamelen en dan kunnen we naar het volgende level. Ik geef je groot gelijk. Ik denk dat ik er ook aan kom, want dit hebben we echt zo verzameld op deze manier. Ben je nou nog steeds aan het hikken? Ja, ik heb de hele tijd te hikken, oké? Okay? Je moet gewoon even schrikken. Misschien moet je gewoon even een eng filmpje kijken. Oh, het is zo snel! Niet normaal. Ik heb bijna 400 trofeeën. Of nou ja, bijna. Nee, ik zit op 11. Ik heb bijna uitgespeeld al. Hoeveel trofeeën heb jij nu? Ik heb er 260, 270, 280, 290, 300. Ik heb er 320, 330, 340, 350. Ik denk dat ik Ik ga nog een race doen. We hebben een nieuwe boot nodig, Jesse. Kunnen we eigenlijk op die cruisevakantie waar we het altijd al een keer over gehad hebben? Ik wil gewoon een mega jacht hebben. Jij bent sneller dan ik. Jij haalt me nu in. Misschien zie jij het niet, maar je haalt me in. Dat vind ik helemaal niet leuk. Maar dat vind ik fijn. Ik had 2 hikken achter elkaar. Ik heb 450 trofeeën. Even de race afmaken en naar het volgende level. Ik heb 600 trofeeën. Oh, 600? Misschien dat ik ook maar beter kan stoppen met de race en door kan gaan naar het volgende level. Op naar het volgende level. En hoeveel krijgen we hier? We krijgen hier... minder snelheid. Wat kunnen we hier doen? Ik weet het niet. Ik ben naar jou toe aan het lopen, Jesse. Hier kunnen we nog meer winst krijgen, Alex. Wow, hier liggen nog veel meer bliksemschichtjes die heel veel geld waard zijn. Ik ga meteen even een race doen. Ik ga even kijken hoeveel winst ik... Oh, je krijgt er hier 3 per keer bij. Maar wij krijgen dus... Wij krijgen dat 6. Keer een paar. Oh, wow. Ik krijg er echt heel veel winst bij per keer. Hoeveel winst krijg jij per keer erbij? Ik weet het niet, maar ik heb er al bijna 1000. Bijna 1000? Je bent echt een valsspeler. Ik heb er bij 700. Ik krijg er bij 3 per keer bij. Ik ben niet aan het
al spelen. We krijgen ze gewoon een keer heel vaak. Ja, maar ik krijg er met 3 bij. Dat is echt... Nee, 6 krijg ik erbij. Ik wil er nog meer bij. Ik heb er meer dan 1000. Kan ik een nieuwe boot kopen daarmee? Ik wil ook een nieuwe boot kopen. Oh, ik zou een jetski kunnen kopen, maar ik kan ook een speedboot kopen, zie ik hier voor net wat meer. Oké, laten we nog 1 kleine race doen en dan een speedboot kopen. Je hebt ook een paarse jetski, alleen die kost heel veel geld. Oké. Je hebt er ook eentje en die kost rijk. Dan moet je namelijk Robux uitgeven. Neem jij de blauwe speedboot, heb ik de rode. Uitgeven. Ja, ik ga niet nog meer Robux uitgeven. Zoveel geld heb ik helemaal niet, Alex. Oh. Oké, ik wil, denk ik, de rode speedboot. Alleen die is 2.500 winst. Dat is wel heel veel. 2.500? Ja. Hij heeft wel de blitz. Dat is wel heel snel. Ja, en hij is mooier, want die andere is blauw en ik hou niet van blauw. Dus ik denk dat ik gewoon wat snelheid ga verzamelen. Ik neem de blauwe speedboot. Ik heb hem. Ik ga snelheid verzamelen. Dan heb ik straks de rode. Die is veel mooier. Zo snel! Ik heb gewoon een blauwe speedboot. Maar volgens mij zorgt het type boot er ook voordat je meer winst gaat krijgen. Echt? Maar volgens mij dat denk ik. Ik weet het niet zeker, maar het zou best kunnen. Nee, volgens mij is een duurdere boot, die is sneller en dan krijg je meer winst, maar dat je sneller dus door de winst heen gaat. Ja, dat kan het misschien ook zijn, want ik heb nu echt een mega snelle boot. Ik wil trouwens weer aan het wiel draaien. Wat ga je krijgen? Ik hoop het goed. We krijgen... Oh, ik heb weer bijna de OP-boot. Ik krijg 2 keer speed erbij. Ik ben echt heel snel. Ik ga aan het wiel draaien. Ik heb 2 keer de winst. 2 keer de winst? Hoe dan? Ja, dus we krijgen nog meer winst dan dat ik normaal al kreeg. Kan ik niet nog meer dingen kopen? 2 keer de speed en dan mag ik nog een keer draaien. Ik wil nog meer dingen kopen, maar dat is zonde van mijn geld. Nee, ga ik niet doen. Nog een keer een 2 keer win potion. Betekent dat dan nu dat ik echt 100 wins krijg per ding dat ik er doorheen ga? Nee, volgens mij telt alleen de tijd op. Linksonder zie je precies hoe lang je alles nog hebt. Nog 25 minuten heb ik alles. Inderdaad. Hoe lang heb jij het nog? Ja, heel lang. Nog een half uur of zo. Ja, ik ook. Nou, dan komt het al goed. Dan gaan we denk ik de grootste boot krijgen. Welke is dat? Die is 35.000 trofeeën. Dat is echt niet normaal. Oh, mijn boot. Die gaat zo snel alle kanten op hier zo. Ik kan gewoon sturen terwijl ik aan het varen ben. Hoeveel trofeeën hebben we nodig voor het volgende level eigenlijk? 100 miljoen. Weet 100 ik niet. Miljoen? Oh, we kunnen al naar het volgende level. Of inderdaad. Hoezo doen we dat dan niet gelijk? Ik kan naar het volgende level. En voor die andere heb je 5.000 winst nodig. Oké, dat is wel heel veel. Jesse, we kunnen hier ook een nieuw type ei kopen. Nieuw type ei? Deze kost 350 winst, maar hier krijg je echt veel betere pets uit. Je kan zelfs een legendarisch skelet dino kopen. Maar ik ben aan het sparen, Alex, voor mijn blitse boot. Ik moet nog een paar winst. Oké, blijf jij maar sparen. Ik blijf wel wat nieuwe pets erbij halen. Ik moet nog een paar winst en dan kan ik mijn blitse boot. Een koala! Een koala? Welke kleur is dat? Is dat een paarse? Hij is paars! Een paarse? Yep, ik heb echt hele goede pets nu. Oké, dan mag deze weg en dan doe ik de koala aan. Wacht maar tot ik mijn blitse boot heb en dan ga ik jou weer inhalen, Alex. Ik weet het 100% zeker. Ik krijg zoveel bliksemschichtjes als ik er overheen loop. Ik wil ook meer bliksemschichtjes. Hoeveel heb jij nu? Meer dan 1 miljoen! Meer dan 1 miljoen? Ik heb er maar 615.000. Oh, ik heb er ondertussen alweer 1,5 miljoen. Dit is niet normaal. Maar ik heb wel een blitsenboot. Yeah. Maar die heb ik weer niet. En jij wel. Oh, en nu krijg ik echt heel veel snelheid erbij, Alex. Hoeveel? In totaal krijg ik er 300.000 per keer erbij. Of 30.000. Wow, wat? Ik 200.000. Of 30.000, ik weet het niet. Ik kan het niet zo goed tellen. Ik zie het niet zo goed. Ik heb nu 1,5 miljoen bliksemschichtjes. Oh, ik zit bijna op 3 miljoen. Ik denk dat als ik 3 miljoen heb, dat ik weer de boot in ga, hoor. Oh, ik ga de boot in. Ik ga mijn blitse boot proberen. Oké, mijn blitse boot is echt heel erg snel. Maar ik wil ook zo'n eitje hebben. Ik wil ook zo graag een nieuwe boot hebben. Ik heb nu ondertussen alweer 3,5 miljoen. Hoeveel winst heb jij nu? Jesse, waar ben je? Oh, waar ben je, Jesse? Ik ben sneller dan het licht. Je gaat mij niet inhalen, Alex. Oh, jij bent sneller dan het licht. Ik ben sneller dan het licht. Ik heb de race nu al gehaald. Nu al? Oh. Hup, ik ga hem nog een keer doen. Ik wil een legendary krijgen. Je kan een legendary ei krijgen. Ik heb trofeeën erbij binnen no time. Dat is niet normaal. Jij hebt er ondertussen maar 17 trofeeën. Ja, omdat ik een dier heb gekocht en ik heb een zebra gekregen. Ik wil helemaal geen zebra. Oh, ik hou van mijn nieuwe pets die ik heb gekregen. Ik heb alweer bijna 2000 trofeeën. Straks ga ik ook nog een blitse boot kopen. Jij hebt echt een hele goeie. Dat is wat beters dan een blitse boot. Wat dacht je daarvan? Ik moet meer snelheid verzamelen, want dan kan ik meer trofeeën krijgen. Ik had nooit een blitse boot moeten kopen. Ik had ook die blauwe boot moeten kopen. Ik ben zo blij met de boot die ik nu heb gekocht. En hij is ook nog eens mooi blauw. Ik hou van blauw. Ik ben van de map afgevlogen. Oepsie. Is jouw boot misschien te snel? Je bent te snel aan het worden voor de map. Dat denk ik wel. Ik ben letterlijk van de map afgevlogen net. Hoeveel snelheid heb jij nu? Ik heb nu 3 miljoen ongeveer.
Ik heb nu 3,4 miljoen. Oké, dan ga ik jou inhalen. Ik moet ervoor zorgen dat ik meer snelheid krijg dan Alex. Oh, nee. Ik val weer van de map af. Alex, je moet niet van de map afvallen. Dat gebeurt gewoon, oké. Je moet niet van de map afvallen. Oké, ik heb 4 miljoen snelheid. Mijn poppetje blijft automatisch naar de race lopen. Waarom? Hij is een soort raceverslaafd geworden. Ah, dan kan ik veel meer snelheid verzamelen en dan ga ik winnen van jou. Je stond op 3,4 miljoen, dat is niet de bedoeling. Oh. 3 miljoen. Ik kan mijn poppetje niet eens zetten. Bijna 5 miljoen. Alex, betekent dan dat ik de winnaar ben? Je ziet, ik kan letterlijk niet bewegen. Ah, dat betekent dat ik de winnaar ben. Niet bewegen! Dit is zo oneerlijk! Oh, jij hebt inderdaad gewonnen, Jesse. Let's go!